Anna Idema doet de opleiding juridisch meiwerker en is 23 jaar. Elisanne Hamstra doet de opleiding directiesecretaresse en is 30 jaar. Voor de beide vrouwen binnen de arbeidskansen net heel positief. Allereerst als de bevindings van het UWV Leeuwen Mast. Als directeur van de opleiding en zakelijke dienstverlening zie ik dat er wel degelijk hier perspectief is in de arbeidsmarkt. Ik zie dat wel positief in. Ik ben nu bijna aan het afronden. Dus ja, voor mij is straks ook de keuze maken of ik ga door naar het hbo of ga ik solliciteren. Want is er in jouw sector voldoende werk, denk je? Ik denk het wel. Ik denk dat ik met de opleiding in de praktijkroute ook wel veel kans maak op een baan. Als ik hier net aan een baan kom, dan is er elders in het land vast wel een baan. En dan wil ik graag terug naar het hbo. En dan nog een opleiding er onvers knopen. Ik doe hetzelfde als wat mijn collega's, secretaresses doen. Dus wat hun werkzaamheden doen, doe ik ook. Ik ben inwerkt als een collega in opleiding. En ik ken nog gewoon maar mijn vragen bij hun terugten, maar ik doe heel volle werkzaamheden zelfstandig. Die medewerker die gaat straks andere dingen doen dan wat er nu op dit moment van hem gevraagd wordt. Door in die bedrijven eigenlijk te participeren als een collega in de opleiding in plaats van als een stagiair, betekent dat ook dat ze ervaren wat er in die sector verandert. En daar kunnen zij dan dagelijks, doordat ze daar dagelijks zijn in die bedrijven, op inspelen. En de praktijkroute is ook dat je heel zelfstandig en de leiding neemt in je eigen ontwikkeling. En dat vind ik wel een kracht van de praktijkroute. Want verroert het werk in de toekomst? Ja, daar ben ik wel van nature, ja. En maakt het dat die net benauwd? Nee, ik verhoor je wel mij.